Goedemiddag, dames en heren. Wij zijn Oeigoeren, een lokale volk van meer dan 20 miljoen in Oost Turkistan. Verschillende talen, zodat de gehele internationale gemeenschap weet wat hier gebeurt. Einde van de Ramadan te vieren. De groep bestond uit 2 kleinere groepen. Volgens mijn bronnen werd de plek waarover ik schreef zwaar gebombardeerd. De maand ooit voor 1949, afgezet van februari. Op 28 juli 's-avonds verzamelde zich een groep Oeigoerse vrouwen van district 15, 16, 17 van de provincie Ilişku om samen de nacht door te brengen en het eind van de Ramadan te vieren. Van meer dan 20 miljoen in Oost Turkistan. Zogenaamde Chinese autonome regio Xinjiang. Wij waren onafhankelijke volk ooit voor 1949. Maar we zijn nu slachtoffers van Chinese assimilatiepolitiek. Is echt waar. Ik ben geen ervaren schrijver, maar ik heb het zo goed mogelijk verwoord. Het is het ergste bloedbad in onze geschiedenis. Since 1949, the Chinese government take over East Turkestan. After that, we never had the freedom. We don't have justice. In recent days, just 2 weeks ago, in the East Turkestan, just in one night, the Chinese government, they kill about 3,000 people just in one night. With old man, young child, and normal people. Just in one night. In Gaza, we are watching, we can see from the news what's happening. We can see everything from the news, but how about East Turkestan? Everybody's quiet. United Nations is quiet. The Netherlands is quiet. Freedom for East Turkestan. Speak out for East Turkestan. We want freedom. We want peace. We want independence. 9. ayının 11. günü saat 1'de Xitay konsolunun aldığında yığınımız başladı. Boston'da sevmanlar rahmet, Allah razı olsun. Bugünkü namayişimiz bu şeyde ahırlaştı.